Wat verwacht u ervan vanmorgen? Nou, ik verwacht dat mensen heel erg boos zijn. Omdat het, er is een directeur naar huis gestuurd, directeur van Theater Stil Nederland. En dat is al eigenlijk maar nog een uiting van wat er aan de hand is. Namelijk dat het lijkt wel alsof we de zeggenschap over ons eigen bedrijf steeds verder verliezen. En dat is een moment om in actie te komen voor het behoud van ons bedrijf hier in IJmuiden. Wij zien daar een heleboel gevaren optreden. Ja, dat kan ik me voorstellen. Er zijn ook afspraken gemaakt met de hoofddirectie in India, of geen gedwongen ontslagen. En nu staan ze toch voor de deur. Nou, de ontslagen. Kijk, er is een werkgelegenheidspact, dat hebben we al lang. En het enige wat ze gedaan is dat te bevestigen. Ja, maar daar gaan we niet voor. Dat loopt af in oktober 2021. Nou, en dat gaat sneller dan je denkt. Dus wij willen niet de poort openzetten dat er vanaf oktober 2021 ineens iedereen zomaar uitbesteed kan worden en het bedrijf mag verlaten. Ja, want jullie werken samen met de zaalindustrie in Engeland. Daar zijn schip van bijleg, hoor ik steeds. Ja, dat klopt. Ja. En daar willen jullie ook vanaf, hè? Nou ja, het is natuurlijk al 20 jaar zo dat Theater Stil Europa als geheel heel af en toe wat positief heeft gedraaid. Maar in het geheel, zeg maar Nederland en de UK samen, vrijwel altijd verlies gedraaid heeft. En terwijl in Nederland er eigenlijk altijd resultaat gemaakt is. En dat gaat op een gegeven moment spaak lopen. Dat hou je niet te lang vol. We houden dat eigenlijk al 20 jaar vol. En dat betekent dat er eigenlijk in al die jaren hier wel geld gemaakt is, maar wat hier niet allemaal besteed is. En hoe hoog schat u de actiebereidheid van de mensen in? Nou, dat acht ik heel erg hoog in. Als ik ook zie dat de afgelopen weken zijn er veel kantinepraatjes geweest. Mensen hebben tijdelijk het werk even stilgelegd om uitleg te vragen, ook aan de bedrijfsleiding. Hè? Zo van, waarom is Theo Henner naar huis gestuurd? Nou, daar kan de Nederlandse bedrijfsleiding geen antwoord op geven. De enige die dat zou kunnen doen is India, maar die zeggen dat niet. Hè? Die hulden zich in stilzwijgen. Ja, beste collega's, we staan opnieuw bij elkaar voor opnieuw weer een groot probleem. Opnieuw moeten we jullie weer toespreken. Theater Stil Europa heeft niet één crisis te bezweren, maar Theater Stil heeft er een aantal te bezweren. We hebben op dit moment een coronacrisis. En welk management gaat nou een directeur ontslaan tijdens een coronacrisis? Nou, dat doet onze Europese top en dat doet onze aandeelhouder in India. Het was een paar maanden stil, maar toen besloot men in India opnieuw dingen te gaan doen. Uiteindelijk heeft de top in India besloten geen geld meer te sturen naar Europa toe. Is dat een probleem? Ja. Is dat een probleem? Nee. Ik zal het proberen uit te leggen. Theater Stil Nederland is een gezond bedrijf. Al 20 jaar lang maakt Theater Stil Nederland gewoon winst. Wij kunnen gewoon als integratisch staalbedrijf gewoon investeren. Kan dat in het Verenigd Koninkrijk? Helaas niet. Al 20 jaar maakt dat bedrijf verlies en dat is een groot probleem. Theater Stil is niet meer van plan geld naar Europa te steken. Dat betekent gewoon ordinair, er zal moeten worden bezuinigd. Ik heb het al eerder gezegd, er moet fors worden bezuinigd. Niet alleen op de arbeidsplaatsen. Het eerste plan was 3000 mensen en uiteindelijk 1600 banen in Nederland. Maar er moet meer worden bezuinigd. Wat ons betreft is dat allemaal onacceptabel. Het grote probleem ligt hier niet in Nederland, maar ligt in het Verenigd Koninkrijk. Theater Stil Europa zegt, als we geen geld meer krijgen uit Mumbai, dan is de enige oplossing, zoals ik al eerder zei, is bezuinigen. Bezuinigen, bezuinigen. Allemaal plannen bedenken die moeten leiden dat er meer geld overblijft in Europa. Nog erger, het moet ook dividend worden uitgekeerd. Een van de grote onderdelen van het transformatieprogramma, dat is dus gewoon ordinair bezuinigen. Ordinair bezuinigen, niet alleen op de werkvloer in het middenkader. Maar wat wij op dit moment zeggen, Tata Steel is een stuk kleiner geworden. Sinds 1999, toen we overgenomen werden door British Steel, hadden we ruim 60.000 werknemers. We hebben er nu nog ongeveer 20, nog een derde. Als we kijken naar de top van ons bedrijf, dat is nog net zo groot. En wat wij zeggen, begin eerst eens bovenaan de trap te reorganiseren en kom dan eens naar beneden. Dan zijn wij bereid daarover te praten. We hebben heel wat acties de afgelopen 2 weken gevoerd.
We zijn in heel veel bedrijfsgebouwen geweest, van de DSP, Code Products tot de warmband gisteren en de koudband. We hebben overal de werknemers toegesproken en aangegeven wat het probleem is. Theo Hendrar is 2 weken geleden ontslagen. En waarom is Theo Hendrar ontslagen? Theo Hendrar heeft de afgelopen jaren met name gekeken naar hoe het bedrijf Tata Steel en Hemuiden moet worden gerund. Theo Hendrar heeft ook altijd gekeken, samen met zijn 2 collega's, naar het belang van de onderneming. Hendrar is nu ontslagen. Ik moet even voorzichtig zijn, want ik heb ondertussen al een juridisch briefje gekregen in mijn mail dat ik het niet goed begrijp. Theo Hendrar is niet ontslagen. Hij is met goed overleg, beste collega's, hij is in goed overleg, is hij de onderneming verlaten. Nou ja, niemand gelooft dat natuurlijk. Wat gaat er nu gebeuren? Wij verwachten de komende weken dat er nieuwe directieleden worden benoemd. Wij denken zelfs als Centrale Ondernemingsraad dat er niet 1, maar waarschijnlijk ook meerdere nieuwe directieleden worden benoemd. Wij hebben aangegeven richting Mumbai, wij hebben richting aangegeven naar de Europese directie. Wij zullen niet accepteren dat er een aantal marionetten in de directie worden gezet die uiteindelijk die plannen gaan doorvoeren. Die 1000 arbeidsplaatsen in Nederland zijn voor ons wat terecht onacceptabel. Er werken 1000 mensen, niet te veel in Hemuiden. Wat ons betreft, we kunnen over alles praten, maar niet over dit soort idiote plannen. Ik kan het niet anders zeggen. Ik vraag jullie nu om iedereen die voor actie stemt de groene vlag omhoog te steken. Dan vraag ik wie is er tegen. En dan de rode vlag. Ik denk dat we in een unieke situatie zitten dat iedere aanwezige voor acties stemmen. Dat betekent dat we keihard ingaan en dat we ons actiepakket met z'n allen binnen gaan slepen.